De ceremonie, die gaat nu beginnen. Op muziek, die het geen vast wel zal kennen. Zing de melodie, maar volg mij heen op deze goeie boerenweg. Doorgeet de heer, Joeskapel, ziet geen applaus. Voor deze ceremonie zit ik in mijn hol. En waar zullen die tussendoor gewoon vol? Zij hadden hij alles in het snotje. En dolle ben ik toch in het kotje. Hij ziet de motor. Die lampen weer maken voor dag en nacht. En hadden de orde weer zien weggezakt. Weet dat de boeren op de zondag zien hulp weer trekken zal. Hij is daarom voor mijzelf het beste paard van de stal. De Otterstalmeester. Ik stalmeester zeggen toch nou maar meteen. Mijn hyper die helle gaat puur maar echt pijn. Deze oorlog wordt gefinancierd door deze mensen met pecunia. Dat is toch geen verkeerd. De sokkelhoeders en sokkeltantes. Wij zoeken de pieken, ja iedereen niet. En zonder ons centen geschenkt allerie. En kijk nou toch eens heen, deze drie schoene meisjes. Zij zien nog zo jong, die groene bleetjes. De poetsmeisjes. We hopen natuurlijk dat zo is bestemd, dat hij van deze boeren van ons boeren krijgt. Dat de broed die heestijd een zusje is, zien zij er natuurlijk bij en zij houden tuchtig op die is. Het broertje en de zusjes van de broed. Altijd in vrijheid gezocht, nou vluchtig als eerste al moeders en wat. Chic gekleid stond zij heen voor een brood. Zij konden aan die verkens vullen. Ja, dat is eerlijk woord. Het broertje en de zusjes van de broedegom. Ons broertje die heeft zich dat broertje gestrikt, en jij met hem trouwen, dat is stiekem mens. Zij voelen zich gebeurtskeuteld dat zij genuid zien geworden. Een getuigenis van dit vies op schrift te verloren. De getuige van de broed. Wij zetten ons buurtje straks op het papier, als zien de getuige van dit knappe dier.
begon. Had uw dochter vandaag niet op dit punt kunnen staan. De elders van de moed. Ik heb die wijsheid en schoonzoon en broer. De hand op de knip en geeft niet te veel oer. Lang hebben ze op deze dag gewacht. Hij zijn die twee die de broedergang voort hebben gebracht. De elders van de broedergang. Wij zien de elders van onze zoon. Wij lopen van grusheid ons neven de schoon. Hij rent zich de pijn van onder zijn kont. Deze beste kerel, dat is toch gar niet gezond. De boeren! Kijk deze paparazzen, geluiden maar gras. Als je niet kijken, weer met je kast. Hij is de voorzitter van het gemeentebestuur. Natuurlijk een mens met een gewichtig postuur. De burgemeester! Ik draag nooit de ketting, wie zocht minder goed. Dat ding dat van wil zich, maar het is niet de broer. En nu wel een stel heel vreemde figuren, die normaal niet op een boerenbroeder vuren. Het zien de wachters. Misschien denk je dat geen ons ergens van kent. Wij dan dat geen ons in het stadswal bevindt. Een broelof kan niet zonder broelofstel. Dit zien we op zijn laatste weken als vrijgezel. De broeder! In het stadsje toe werken met dichtheid is krant. Maar ik wil veel meer en dus volg ik in hand. En tot slot is hij het meetje voor allemaal een dreig. En dat binnentocht met zijn grote liefde trouwigheid. De boer! Ik was al heel vlot voor die Thomas gezegd. De prins op het peer,